Paragraaf 1, het Koninkrijk der Nederlanden. Tijd van burgers en stoommachines, 1800-1900. In de 16e eeuw was er een republiek de Zeven Verenigde Nederlanden. Het was een republiek, dus er was geen koning en de gewesten hadden hun eigen wetten en regels. En ze werkten alleen maar samen met elkaar, samen de stadhouder. Nadat Napoleon was verslagen, wilden de tegenstanders van Napoleon dat er grote en sterke landen aan de grens van Frankrijk zouden komen, zodat die nooit meer een ander land mochten aanvallen. Daarom worden Nederland en België samengevoegd tot één land. Er moest ook een koning komen en dat betekende dat degene die stadhouder Willem VI zou worden, die werd uiteindelijk koning Willem I. Het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden was een monarchie, oftewel een koninkrijk. Koning Willem I werd de koning, maar hij mocht niet alles zomaar beslissen. Hij moest zich houden aan de grondwet. En daarin staan de belangrijkste rechten en plichten van iedere burger en hoe het land bestuurd wordt. Een koninkrijk met een grondwet noemen we een constitutionele monarchie. De wetten worden ook gecontroleerd door het parlement en dat wordt gedeeltelijk gekozen door het volk. Maar in de praktijk bleek dat de koning veel alleen beslist. En hij had daarnaast ook weinig aandacht voor de Belgen, waar hij ook koning over was. Nou, die Belgen die pikken dat niet langer en die komen in opstand. Ze voelen zich namelijk gediscrimineerd. Ze moeten meer betalen, ze mogen meer meebeslissen. Niet Frans, maar Nederlands wordt de belangrijkste taal. Dus die Belgen die pikken het niet langer. En juist op de verjaardag van koning Willem I komen ze in Brussel in opstand. En in 1830 roepen zij de onafhankelijkheid uit. België wordt dus een apart land. Nou, wordt België onafhankelijk, maar is dat nou in 1830 of in 1839? Nou, dat heeft ermee te maken aan welk kant je staat, want de Belgen zeggen in 1830 hebben wij ons onafhankelijk verklaard en hebben we een eigen koning gekregen. Maar Willem I die pikte dat niet en die probeerde nog jarenlang de Belgen weer onder controle te krijgen. En pas in 1839, onder dwang van de andere Europese landen, heeft hij afstand gedaan van de Belgen. Voor de Nederlanders werd in 1839 België pas officieel een onafhankelijk land. 1839 wordt België onafhankelijk. Koning Willem I is niet meer koning der Belgen. En hij is daar teleurgesteld over. En hij treedt af als koning en wordt opgevolgd door zijn zoon, koning Willem II. Koning Willem II die wil de zaken eigenlijk precies net als zijn vader doen. Namelijk alles zoveel mogelijk in zijn eentje beslissen. En zo weinig mogelijk rekening houden met een parlement. Maar dat gaat niet goed. Een paar jaar geleden hebben we gezien dat er revolutie uitbrak in de Arabische landen, omdat ze meer vrijheid willen. Het volk wil meer inspraak, meer democratie. En dat leidde tot opstand in de belangrijkste Arabische landen, zoals Tunesië, Egypte, Libië en Syrië. En het liep ook niet goed af met de leiders van die landen, want hier zie je ze. En sommigen die zijn gevlucht of ze hebben de doodstraf gekregen, ze zijn vermoord en alleen de president van Syrië heeft met behulp van het leger zijn volk bloedig neergeslagen. Dus hij heeft het leger erop afgestuurd. Nou, 200 jaar geleden gebeurde hetzelfde. Het revolutiejaar 1848. In heel Europa willen de burgers ook meer vrijheid en meer inspraak en meer democratie. En dat leidde tot opstand in de belangrijkste Europese steden. Maar uiteindelijk sloeg die vonk ook over naar Amsterdam, onze hoofdstad. En Willem II die vindt dat niet fijn, want die is bang dat het volk in opstand komt en hem wil afzetten, misschien wel wil onthoofden, net als de Franse koning tijdens de Franse revolutie. En daarom besluit hij opeens tot een democratische grondwet. Daarvoor schakelt hij Johan Rudolf Thorbecke in. En hij is een liberaal. Hij wil minder macht voor de koning en meer inspraak voor burgers. Maar wat is nou eigenlijk liberalisme? Nou, dat is een politiek idee dat is opgeschreven door Adam Smith. Het woord liberalisme komt van het Latijn libertas, dat vrijheid betekent. En heel eenvoudig wil het liberalisme dat iedereen vrij is om zijn eigen leven te bepalen. De overheid moet zich niet bemoeien met het leven van de burgers, ze moet alleen zorgen voor veiligheid. Dit idee komt een beetje uit de tijd van de verlichting van de Franse revolutie. Daarin werd de standenmaatschappij afgeschaft, de burgers kregen vrijheid en inspraak in het bestuur. En dat leidt tot het liberalisme, waarin de burgers over hun eigen leven kunnen bepalen. Economisch gezien zijn de liberalen voor het kapitalisme van de vrije markteconomie. De overheid moet zich niet bemoeien met de economie, dat doen ondernemers zelf wel.
vooral geen wetten, geen belasting, geen subsidies, want dat beperkt alleen maar de vrijheid en de mogelijkheid tot het maken van winst. De belangrijkste liberalen naast Adam Smith zijn John Locke en Johan Rudolf Thorbecke, die dus die grondwet van 1848 van Willem II mocht schrijven. En hierin staan vier belangrijke punten. Niet de koning, maar het parlement beslist over de wetten. De ministers gehoorzamen het parlement. Het volk mag de leden van de Tweede Kamer kiezen. En dat doen ze iedere vier jaar opnieuw. We zien dan ook een wijziging van de macht, want voor 1848 had de koning heel veel macht. Terwijl na die grondwetswijziging van 1848... het parlement en dus ook het volk heel veel macht heeft. Nou, tot 1848 hebben we een uitvoerende macht en een wetgevende macht. De uitvoerende macht, dat zijn de ministers, samen met de koning bedenken zij de wetten. En de wetgevende macht, dat is het parlement, dus de Eerste en Tweede Kamer samen, en die beslissen of een wet wordt. Nou, de koning benoemde tot 1848 de ministers. En hij mocht ook de leden van de Eerste Kamer benoemen, terwijl het volk alleen maar de Tweede Kamer mocht kiezen. Maar na 1848 werden de ministers gekozen door de Tweede Kamer en mocht de koning ook niet meer de leden van de Eerste Kamer benoemen, waardoor hij eigenlijk alleen nog maar uitvoerende macht had en dus de uitvoerende macht en de wetgevende macht strikt gescheiden was. Je kunt dan ook zeggen dat de macht van de koning kleiner werd en die van het volk groter. Door de grondwet van 1848 kreeg het parlement heel veel macht. En dat was dus eigenlijk het begin van de democratie. Hoewel democratie, slechts 2% van de Nederlanders mocht stemmen, alleen de rijken, alleen de mannen. Dan eindigen we zoals altijd met de tijdbalk. In 1815 ontstond het Verenigd Koninkrijk der Nederlanden met koning Willem I. In 1830 verklaarden de Belgen zich onafhankelijk. Dat werd pas erkend in 1839 door koning Willem I. Die trad erna af. Zijn zoon koning Willem II werd de nieuwe koning. Die kreeg te maken met het revolutiejaar in 1848 en liet Thorbecke daarom een nieuwe democratische grondwet schrijven.